Ik ben Onatjerk Papkema, ik woon in Grens en ben daar oerzetter. In een hol in de groen wennen een hobbit. Net een akelig, smarrig wierdhol, vol met wiermeentjes en een neerzige rook. Ik mocht de primeur hebben om Tolkien in het Fries te zetten. Ik ben in 2012 uitstuderen in Metsjoosk Friesk. Ik denk dat ik die een stukje oud-Fries verlees, dat er geen jota van snapst. Jood redden niet is, zo dat kind is stoknakend, jeftig hoeslaas. Nou ja, meerdere van deze cd heb ik oorzet. Ik vind zelfs de nummer 2 van Agnes Sandberg Spiritual vind ik een boppenslag. Ik op een gegeven moment dacht van, nou ja, ik die studies die ik nodig net zo aardig vind, dan mag ik misschien maar eens wat doen wat ik wel aardig vind. En dat wie op dat stuit het Friesk en dat is altijd zo belangrijk. Omdat ik toch wel een vrij solitair beroep heb. Ik zit altijd op mijn zolderkamer te werken of op de universiteit met mijn Frieske collega's en studenten. Praat ik Fries, praat ik altijd Fries, behalve misschien dat ik voetbal met mijn Grenzer voetbalmaten. Daar trouwens de helft echt Fries praat.